Bij de slotplaats in Huizen is maandagochtend 3 april een kind uit het water gehaald. Een juf en 2 politieagenten sprongen te water om het 2-jarig kindje te redden. De ernst van het incident was gelijk duidelijk. Veel hulpdiensten rukten uit. Het zou gaan om een peuter van de nabijgelegen peuterspeelzaal. Hij werd ter plekke gereanimeerd door de hulpdiensten en is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Hulp kwam echter te laat. De peuter was overleden. Dat bevestigt de politie. De duikers van de brandweer onderzochten de sloot en vonden niemand anders. Even later is ook het droneteam van de politie, recherche en forensische opsporing aanwezig. Hoe de peuter in het water is beland is nog niet duidelijk. De politie doet er uitgebreid onderzoek naar. Er is nog veel onduidelijkheid over hoe het jongetje in het water terecht is gekomen. Er doen verschillende verhalen de ronde in de buurt. De woordvoerder van de kinderopvang Huizen geeft aan dat aandacht en medeleven nu uitgaat naar de ouders, betrokkenen en medewerkers. Verder wil de kinderopvang het politieonderzoek dat nog bezig is afwachten.